Oh, wacht, dat is een kerststal. Hallo. Ja. Oh, echt waar? Ja. Ah. Ja, dat mag. Oh nee, wacht, ze zijn hier met onderweg. Ja, kom maar naar beneden. Ja, maar dit was toch... Ja, dit is van mijn man. Oh. En Of bedoelt u de kerststal? die vind ik ook leuk. Goedendag samen. Ja, goeiedag. Hallo. Samen. Ja. Wat een verrassing. Ik kom in Nou, de buurt. ik zal het heel eerlijk zeggen. Ja. We zien... Ja, kom Alles gezellig in de langs deuropening staan. Dan kom ik in de deur staan. Ja. De beste box aan, sorry. Precies aan het hobbyen. Ja, de zoon moest je geen lampjes opgehangen hebben, ja. Oké. Kijk, en dan met mijn make-up niet op en zo, hè. Dus, ja, niet naar de kapper geweest, maar dat Ook kan dat sowieso nog. niet op dit moment. Precies. Ja, kom er gezellig bij. Want je ziet man, vrouw, zoon. Kind Ja. en kat zit er. Kind. Hallo kind. Sorry. Hallo. Hey. Hey, dus de kerststal, dat is 10 dingetje. Nee, dat is jouw ding. Dat is een dingetje. Ja, de kerststal, de boom is gans van de vrouw en de kerststal is van mij. De boom. binnen. De boom binnen. Oh, de boom. Oh, dat duist ik altijd. Ja, samen met hem. Ja. Oh, wat leuk. Ja, dus het is toch goed Is dat verdeeld. een beetje een traditie? Ja, dat is een beetje traditie Ja. geworden. Hij haalt de boom, hij wil eigenlijk altijd een zo groot mogelijke boom. Een En wij- echte? Een echte, ja. We hebben ook een nepper. Maar Maar die wordt nooit gebruikt. die wordt niet meer gebruikt. Ja, nee, het is gewoon een echte, of niet? Dat ruikt je mensen nog een beetje goed, of niet? Ja, dat klopt. Ja, kijk. Dat klopt. Maar wat een aparte kerstgroep. Ja, nou, het zijn er, die komen er geen meer aan wij, als die traditioneel in de stal stonden. Ja, en die wil ze dan toch ook onderdag bij je. Ja, het is het verhaal van de herberg die voor iedereen, Kijk, behalve voor voor wem? Jozef en Maria. Ja, die staan er ook tussen. Ja, maar die Oh. mochten niet in de herberg. Hè? Oh nee, die Oh, mochten nee, niet in de nee, herberg. Nee, maar die Dus zijn geen niet- dag van, ja, aan de hand van het verhaal van Jozef en Maria, dat kennen we beter. Ja, dat kennen we veel beter, ja. En toen eigenlijk- kwamen we in de kringloopwinkel kwamen ze allemaal tegen. Ja. En die stonden er maar te staan en die hadden geen hongerdagen en toen hebben ze toch maar hier neergezet. Er zit ook nog een verdwaalde rattenvanger van Hamelen of zoiets, zit er ook nog bij. Nee, ja, op de... dat was de shopbedrijver die daar altijd bij stond. Oké, en die speelt op de fluit. Ja. Ja, er was er Ik ben, een op een fluitje en een met de zweep. Maar met die zweep, dat is eigenlijk deze jacht op de kameel aan. Maar die is al lang de kloten op natuurlijk. De Camille is de kloten hoor. Oh, dat is een stuk verderop. Dat is een stuk verder. Nou ja, ik Zat bij ken bij Maria. ons, waar ik vanaf kom, zeggen ze wel eens, dat is een Weerse kameel. De Weerse kameel. Een Weerse kameel. Dus, Oh, Ja. Ja, blijkbaar joh. Ja, want waarom begint zich nou... omdat hij altijd zegt, hij is van Neer. ja, En de Neer zijn ze toch ook Weers, of niet? Neerse Weerse, ja. Neerse Ja. Weerse. Ja. Maar toch ook geen nog neer. Ja, zeker dat. Ja. Moet er toch nog geregeld zijn en af en toe pap opzoeken. Pap woont nog in neer. Nee, woon je nog neer, joh. Oké. Ja. En die is nog gezond? Lichamelijk Ja, lichamelijk wel. Maar je wordt al het ooier en dan kies ik even van die ouderdomskwaadjes. Maar het deed het nog best goed. Dat duidt het nog best goed. Ja. Hij is weer door de APK gekomen. Hey, en het vingertje. Ja, dat staat hier al heel lang neven de voordeur. En dat is sinds hoe het overgebleven van mijn werk. Dat stond daar voor het werk. En Wat toen- was dat voor werk dan? Ik werk op Zuidhogeschool in Heerlen. En daar stond En hij. daar stond hij joh, ja. En daar stond nog het. En op een gegeven moment zoek ik dat helemaal alleen. Ook eigenlijk wie die beeldjes bij de kringloopwinkel. Dan ben ik dus met naar binnen gelopen. Ik zeg, van mij mist eigenlijk een oorvernemers. Ja, en dan heb ik hem... Ik moet wel eerlijk zeggen, sindsdien staat er boete. Dus ja, of er het zo goed is bij mij weet ik ook niet. Maar, dus, Nou, ik vind zijn gezichtsuitdrukking toch nog altijd wel redelijk happy. Kijk vrij Maar het is ook een soort van, hij brengt ook een boodschap hè. Leef zien of wegblijven. Ja, precies zo. Ja. Dat is toch wel een goed divisie, of nee? Maar ook, all our visitors bring happiness, some by coming and some by going. Hè? Ja. Kijk aan. Dus, Dus je ziet wel eens mensen binnen geweest die het ook weer hier zo vertrekken.
Ja. We hoeven toch geen namen te nemen, of wel? Nee, Gelukkig. je hoeft ook niet te zeggen of het schoon elders voor, hè. Dat hoef ik ook niet te zeggen. Oké, nee. En bedankt voor het bezoek, hè. Ja, precies ja. Ja. In de zomer dan is het toch wel erg fijn om voor het huis te zitten en te kijken wat langs kunnen. Nee, serieus, dat doet geen. Ja? Ja, weer in de lente eigenlijk. In de zomer staat hier pal de zon. Ja, precies ja. In de Maar zo'n lente beetje, zitten we weer s'avonds. Ja. Echt waar? Een bankjes, ja. ja. Toch En gezellig. mensen zien ons dan niet, want die heg is Die dan ergens denk ik net geen groot aan. wat groter. Oh, wauw, die zien ons wel. Kallen Ja, we wel een zien scheer ons, met. ja. Jawel. Ja. Soms ook niet. Want iedereen, we komen dus door de ganse provincie, hè. En wat ik zo jammer vind, is dat, ik zie dat je ook rolloeken hebt, Ja. maar bij jou is het fijn open. Ik heb nog nooit zo'n leuke kerstgroep gezien, of althans een kerstgroep die op zo'n originele manier weergegeven wordt. Maar jullie hebben tegenwoordig zo druk de gordijnen dicht. De ganse dag. Ja, nou, daar ben ik het meer voor als dat mijn vrouw. Mijn vrouw doet ze dan geen toer en ik doe ze dan Dus geen er openen. iets meer weg. Hij doet ze helemaal omhoog, zodat je alles kan zien binnen. En als ik bijvoorbeeld aan het strijken ben voor de tv, dan hoeven ze dat niet te zien, vind ik. Dus ik doe die rolluik weer een beetje naar nee, niet de rolluik. De gordijntjes, de rolgordijntjes. Ja, de rolloeken alleen toe als ik de zonderknal opsteed. Oké. Dan had je toch de werm in. Maar dat jullie zich steeds meer verbergen achter de gevel van uw huis. Kun je? Ja. Ja. En dan, ja, nou, dit vind ik natuurlijk dingen waar we gek op zien, hè. Tuurlijk. Heb je nu tegen elkaar gezegd van die stonden hier nog eens een keer voor de deur? Ja, volgens mij zit je al eens een keer hier geweest. Ja, of dat niet? wordt al niemand. Nee, het wordt al niemand. Oh, dat heb je dan gehuurd zeker? Ja, Van, we stonden van onderweg van de deur. Ik vind het prima. Want ik heb ik ook eens gevraagd om met mijn papa in te gaan. Hij woont heel apart, maar ja, dat woont je helaas niet meer. Hij woont heel apart, helemaal aan het eind van de wereld. Heb ze toen een mailtje gestuurd of zo? Ja, een mailtje of een ja, zoiets, ja. Want we maken namelijk nooit aanspraken. Hè? Nee, dat we is- komen altijd ja, spoor. ja, ja. En waar staat in neer? Dat was een neer op een Rieterweg 4. En misschien is het nog wel eens schoon om dan te zijn. Gewoon altijd gewoon achter in de kop. Dat is en daar woont nu de schoonzus, zal ik zeggen. Die is daar nu gewoon wonen. En dat is echt een van de doorlopende weg. En de eerste buren wonen 100 meter door vanaf, dus daar wonen ze echt heerlijk rustig. En dat was zo apart wonen, dat vind je, ja, hier is het ook al, ja, het dorpje gaat dunner opeen, maar door zijn de dorpen gaat weer oedeen. En nee, dus dus ik ben opgegroeid tussen het niks. Tussen het niks. Geboren in een van de doorlopende weg. En waar besteed je dan? Van Hasselt, van België. Ah, Had u al Genever. Genever, speculaas. Ja. Ja, maar Geneve was niet voor de vrouw, hè. Dat was alleen maar voor Indianen. Ja, mijn hè. vader, ik heb ooit eens, toen was ik toch al 20, heb ik stiekem zijn Genevertje uitgedronken. En toen zei Sukin, want zo heet ik heb ook nog een rare naam. Dat is niks voor vrouwen en Indianen, Genever. John Wies heet dat, of niet? Nee, voor die Maar is hoe die. komen een Hasseltse en een Neerse dan in Münstergeleen terecht? We hebben allebei in Sittard De Gulden gestudeerd. Middenweg heet je het. We hebben allebei in Sittard gestudeerd. En ik wil niet naar België en Zu wil niet naar Neren. En ja, maar ja, goed, Zu ga je inmiddels werk hier op een waterslee. Waar ze toen nog gaat ze toen de instelling voor verstandig gehandicapten. Daar werkte Zu toen. En en ik werkte toen nog naar Remun. Dus dat was eigenlijk hier een beetje de Gulden Middenweg. Ja. En we zitten er al, hoe lang zitten we er al? 21 jaar zeg het. En we zitten goed hier in Münstergeleen, zo aan de dorpje. Kijk, de buren zijn ook altijd enthousiast. En natuurlijk, altijd voelt ze zich natuurlijk gezegend door de aanwezigheid, spirituele aanwezigheid van Pater Karel. Hè? Ja, natuurlijk, ja. Want het is toch een bedevaartsoord van je welste, hè? Münstergeleen. Ja. Moet ik daar nu? Nee. Of je moet nog een enorm leuke uitsmijter hebben die daarvan op toe is. Ja, maar dit was Nee, ik toch vind weer dat binnenkort het van zo Pater Karel. Ja, het jaar van Pater Karel was nu, hoorde ik ergens uitgeroepen. Dat ze verwachten extra bedevaart. Nog meer. Ja,
zoveel is het niet. Ja, Maar als ik ze weet... zo daar nu toe, ze zijn verhuren we zien sloopkamer als bij een breakfast. Maar goed, dat zal, dan moet Pater Karel nog heel even wachten met zien. Het eerste wat ik zei was, oh, ik heb mijn frietkraam in de tuin zetten. Ja, hamburgertentje. Precies, ja. Ja. Maar goed, toen hij heilig werd verklaard, toen vond ik het ook niet echt stormlopen hier met bussen en... Nee. Ik heb toch altijd de indruk gehad dat het echt een komen en gaan is van mensen die kaarsjes aansteken daarbij. Ja, wel, kaarsjes wel. Ja. Jawel, maar er zijn heel veel wandelaars en zo. Die besluiten dan hier in Münstergeleen te gaan wandelen en dan om pas zo kaarsjes te gaan aansteken. Ja, baat het Maar niet, om schaadt niet het te niet, hè? zeggen van het is net zoals Lourdes of ja, dan heb je nog Scherpenheuvel bij ons. Maar goed, we hebben er toch ook al een keer gezegd. Ik wel, ja.